Deze week werden de resultaten van de NS Stationsbelevingsmonitor 2023 bekendgemaakt. Hieruit kwam binnen onze regio station Wijchen als hoogscorend station naar buiten. Station Nijmegen-Dukenburg werd wederom het laagst gewaardeerd binnen de regio. Gisteren is het NS stationswaarderingsrapport uitgekomen. We staan hier op station Wijchen, die met een 7,6 als best uit de bus is gekomen binnen regio Nijmegen. Ervaart u station Wijchen als druk of rustig? Meestal wel rustig, maar spitstijden wel druk volgens mij, als ik mijn kinderen mag geloven. We hebben een aantal mensen geïnterviewd die niet in beeld wilden komen. Ervaart u station Wijchen als druk of rustig? Rustig, absoluut. Ik ben enthousiast over station Wijchen, absoluut. Veel mensen waren positief over station Wijchen. Niet gek naar aanleiding van het stationswaarderingsrapport van de NS. Het enige minpunt wat mensen noemden was dat je op station Wijchen maar op twee perrons kan opstappen. En op station Nijmegen Centraal heb je veel meer keus en kan je het hele land door. Ik sta hier op station Dukenburg dat binnen de regio voor het tweede jaar op rij als slechtste uit het waarderingsrapport komt. Met een 5,7 zijn ze dit jaar zelfs 2/10 gedaald ten opzichte van de beoordeling van vorig jaar. Om erachter te komen waarom station Dukenburg zo laag scoorde, zijn we zelf wezen kijken en hebben reizigers gesproken op het station. Heeft de drukte op station Dukenburg invloed op welk cijfer u het station zou geven? Ja, ik denk 7. Rustig station, bijna nooit druk als ik er ben. Een 7. Opmerkelijk geven reizigers aan dat ze het station Dukenburg hier een 7 zouden geven. Om erachter te komen waarom station Dukenburg zo laag scoort, terwijl de gesproken reizigers positief reageren, spraken we met een NS-stationsmanager. We vroegen ons allereerst wel af, wat zou station Dukenburg kunnen doen om volgend jaar een ruimere voldoende te scoren? Nou ja, er zijn al best wel veel dingen gedaan. De voorganger is bezig geweest samen met ProRail en de gemeente om de arcadeboog weg te halen. Er zijn ook gesprekken om het station zelf voor met de aankleding aan de gang te gaan. Dus de bronkappen. Ik besteed veel tijd aan station Nijmegen-Dukenburg. Dus ik hoop echt dat het resultaat gaat opleveren voor 2024. Maar dat je dat hoort zien in de regio. Thank you.